We zijn vandaag in Rincón de la Victoria, een kustplaatsje aan de Costa del Sol, zo'n 20 minuten rijden van de luchthaven van Malaga. We gaan vandaag kijken naar een prachtig appartement hierboven op de berg. Het is een show-appartement, maar omdat alle appartementen en penthouses in dit complex zijn verkocht, mag ook dit appartement van de hand. Het appartement is 137 vierkante meter groot, heeft 2 slaapkamers, 2 badkamers, een riante living en een prachtig balkon met een geweldig uitzicht. Het staat te koop voor €424.000 en we gaan het nu bezichtigen. Gaan jullie mee?